Die krijgt er gewoon een kleur van. Goedemorgen. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, dat kennen wij niet. Nee? Nee. Nee, waar komt u vandaan? Uit Utrecht. Uit Utrecht? Ja? Ja. Ja. En wat doet u hier? Lopen. We zijn het Japikspaad aan het lopen. Van Sint-Jacobi-parochie uiteindelijk naar Santiago de Compostela. Maar daar zijn we nog niet hoor, dat duurt nog eventjes. Jullie zijn dus net begonnen. We zijn net begonnen, ja. Gisteren. Ja. En we zijn nu 3 dagen aan het lopen en we doen het gewoon steeds in stukjes. Want het Jabekspaad dat begint in Sint-Jacob-parochie, toch? Sint-Jacobi-parochie, ja. Ja. Maar we zijn ook een keer in IJshuis. Is ook het Jacobspad, Dat is een Jacobspad. Ja, er zijn verschillende. Er zijn een aantal pelgrimsroutes in Nederland. En dat zijn in feite de aanlooproutes die uiteindelijk allemaal naar Santiago de Compostela in Noord-Spanje gaan. Ja, maar dat is een hele eind. Hoe lang gaat hij daar wandelen dan? Ja, dat ligt eraan. De tijd en geld, hè. Dat is, dus, er zijn ook gewoon praktische omstandigheden. Maar we proberen in ieder geval 1 keer in de maand, 1 keer in de 1,5 maand proberen we een aantal dagen te lopen. Een dag of 3 meestal. Ja. Dag of 3, ja. Oké, niet in 1 keer achter elkaar aan. Nee, we moeten gewoon werken. Dus dit zijn gewoon vrije dagen. Ik werk in de zorg en dan werk je in de weekenden, mee door de week vrij. En dan kan je dit soort dingen doen natuurlijk. Maar niet weken achter elkaar. Nee, En wat bent u van elkaar? Wij zijn vrienden en we hebben elkaar gevonden in het lopen. Allebei gek op lange tochten maken. Wij lopen eigenlijk gewoon hetzelfde tempo. En dat is lekker als je een end onderweg bent. Dan passen jullie wel heel goed bij elkaar. Ja, dat werkt inderdaad goed. Lopen, Ja, zeker. Ja. Want ik zag jullie toch ook hand in hand lopen, of niet? Altijd gespreksstof. Ja, eventjes inderdaad. Ja. Dat gebeurt dan inderdaad. Ja. Weet je, dat is gewoon leuk om dat te doen. Ja. En waarom is het dan zo genieten? Waarom is het zo genieten? Ja. De wijsheid, de stilte, de omgeving, de natuur, dat is genieten. Ja. Gisteren liepen we langs de Waddenzee en de lucht, die was bijzonder. De wolkenpartij, hele mooie kleuren, dus dat is genieten. En wat ik leuk vind is om het lopen van een pelgrimspad, het zijn grote woorden, maar je begeeft je eigenlijk in een soort cultuurhistorische traditie van mensen zijn al honderden jaren aan het pelgrimeren. En het is leuk om op plekken te lopen waarvan je weet dat mensen dat al veel eerder hebben gedaan. Nu moeten we doorlopen, want ik word koud. Want je wordt echt, als je stilstaat, dan word je koud. Ja. Dus we gaan weer verder. En wat is het doel dan vandaag? Waar moeten jullie komen? We gaan vandaag naar Gautum onder Leeuwarden. Maar dat weet natuurlijk elke Fries. Ik wist het niet, maar naar Gautum. En dan morgen lopen we naar Akrum en dan gaan we weer terug. Tot ziens, heel plezier. Dankjewel. Dag. Hoi.